succes. En dit is het finale met de goede starter van Leon van der Velde. Maar aan de binnenkant natuurlijk de powerpack van de Veluwe. Is Mr. Brand van den Hudding. Van den Hudding gaat hij als eerste uit. En komt als eerste weer uit, Raymond. Van den Hudding natuurlijk op jacht naar 2 titels. Want hij zal hem ook willen winnen in de categorie nieuwelingen. Maar hij is nog niet van het Veluwe team. Daar laat hij het gat vallen aan de binnenkant. Daar laat hij het gat vallen. Jay Schippers, hij zit er ook nog achter. En hij kan al zijn energie hierop gooien. Want hij was uitgeschakeld bij de nieuwelingen. En dan komt hier toch wel een grote verrassing van de dag. Tom Wandermaker zit op de eerste positie. Terleu BMX Fast Racing. Zij gaan de titel winnen in de categorie nieuwelingen cruisen. En dan komt Schippers ook nog naar 2, denk ik. Maar hij probeert het in ieder geval daarom voorbij te gaan aan Bram van Hudding. Hij heeft het voor elkaar. Hij heeft hem verslagen. Plaats nummer 3. Nederlands kampioen 15-16 cruisers. Tom